maar lief, hè. Zit maar lief. Dat komt dus leuk. Jongen. Zit maar rustig. Zit maar rustig. Hè? Jongen. Ja, het is goed. Het is goed, jongen. Het duurt nog even. Waar is nou... Dat zien deze? Dat is logisch van de Blauwe Bergen. En zien dat dezelfde als die aan de andere kant? Dat die ook. DC? Ja, dit zijn ook logisch. En dit zijn verkeerd, zijn allemaal dezelfde. Ja. Dat zijn nog 2 jongen. En dat zijn 3 koppels valkparkieten. Connie, dat heb je wel leuk gedaan. Dat zijn precies de kleuren. Ik heb me net aangekleed om zo'n speeltje te kopen weer. Want ik heb vanmorgen hier dat zuiver gemaakt. En ik zoek dus uit voor soep te koken. En wat spelen ze ermee? Ja, die spelen overal met. Dat zijn zo'n intelligente vogel, kan ze niet begrijpen. Oh. Mijn man wordt gatenboren op een ding op te hangen. Ze worden het kieken. Hij had nog niet de deur toe. Hoeft, daar zitten ze al erop. Die doet er hier de dag niet anders gaan spelen. Van dat naar dat, naar dat, naar dat. Dus dat is eigenlijk een hele speciale vogel Dat ook. is, ja, maar die moesten kennen. Oké. Die kroelen zich. En dan gaan ze zich aan de zak. Dan bieten ze zich. Dat wil er niet weten. Oké. Ja? Zullen we even de boete gaan weer? Zo sociaal zijn ze niet, maar dat hoort gewoon die dat zo. Oké. En dan hebben ze zich gebeten en dan hupt een groep zo voor bij elkaar en dan zijn ze zich weer aan het kroelen. En dat is een heel apart soort vogeltje. Die hebben een soort haat-liefde verhouding met Ja, elkaar. inderdaad. Maar ze kennen ook niet zonder elkaar. Want innen moest ze eigenlijk niet alleen zetten. Oh. Want er moest eigenlijk meerdere bij elkaar hebben zitten. Want ja, ze hebben gewoon gezelschap nodig. Ja. Weer niet, Ja, zou ze zeggen. zeker, zeker. Hey, en die vogeltjes, ja, ik kan de naam niet onthouden. Lori van de Blauwe Bergen. Is er heel simpel. Blauw kupje. Lori van de Blauwe Bergen. Ja, Wie had die naam bedacht? ik zou het niet weten. Ik zou het echt niet weten. Ik heb ze vanaf vorig jaar. En ik vind het heerlijke vogel. Want ik heb hier heel veel van die puuras gehad, die Ja, dus ja, binnen ja. hij. Maar die poppen die hebben mij constant legnoot. Sorry? Legnoot. Die kregen hun ei dan niet. Legnoot. Legnoot. En Oké. dan gingen die vrouwtjes me immer dood. En dat vond ik zo verschrikkelijk. Ja. Dat ging ik als mens, ja, ik ben hier een gevoelsmens, ik ging daar echt kapot aan. En dan heb ik aan mijn man gezegd, zo, en nou is het afgelopen, dan gaan ze allemaal weg. Alleen, ja, die 2 wat ik binnen heb, die heb ik met het spuitje grootgebracht. En die blieven dus ook bij mij binnen. Maar ja, de rest is dus, ja, weg. En toen zijn we een keer gekomen in de dierenwinkel en zo voor die zitten. En we hebben ons aangekeken. Ja, die gaat met me. Die zijn er, die zijn er ouders of ze met een spuitbus of Ja. wie die vroeger deden ze toch ook met de, of doen ze dat nog steeds met die... Op met die kleur, op nummer. ja, op nummer, Ja, in kleuren met op kleur, verf. ja, Alsof ze dat met die ook gedaan hebben. Ja, ja, Boah, bijna perfect. ja. En die Pihura's, dat zijn Zuid-Afrikaanse. En waar komen die voor? Oh, dat vroegste me te veel. Ja, in de Sorry. Blauwe Bergen natuurlijk. Ja, ja, maar ik ja, ken ja. geen Blauwe Bergen. Ja, dat is toch die, ja, Aziatische kanten, Ja? dacht ik. Oké. Oh, dan zien we weer bij die vensterbank. bij, die, Ja. bij de 2 Chinese restaurants en een Chinese antiekwinkel zoog ik op die vensterbankje. En ik zoog bij dich neven de voordeur gele bloemen. Ja. Hebben die nog een bepaalde betekenis? Nee, dat is gewoon voor een beetje kleuren. Nou ja, Dat is net hetzelfde als de vensterbank. Ja, ik heb behoorlijk lichamelijke problemen. En
ik kreeg een huis niet gestoekt wie het moet. Maar laat me met zo gaat klungelen, dan ben ik tevreden. En mijn buurt, ja, die weet dat. En die zeggen altijd aan mij, Connie, die vensterbank, dat is super. Ik kreeg met de Christmas van wildvreemde lui die hier door de straat rijden, want hier is dus voor de fietsers doorgaan. Ja, heb voor ik de gemerkt. auto's niet, maar voor de fietsers wel. Die rijden dus allemaal naar de scholen. Die rijden dus ook naar kantoor, et cetera, en naar het gewone werk. Ik kreeg van wildvreemde lui met de Christmas kaarten in de bus geworpen. Die ze gewoon inhoesten, dat ze schreven bedankt voor de mooie vensterbank. Iedere dag weer een glimlach op mijn gezicht. Ja, daar doe je het dan toch voor? Als gevulsmens. Ja, Hè? ja, sorry. Ja, maar dat is niet erg. Ik vind het heerlijk. Kijk, dan kreeg ik heel veel voor terug. Ja. Ik geef veel, maar ik kreeg ook heel veel terug. Ja. En dat is hetzelfde als met die parkieten. Ik geef er ontzettend veel aan. Want ik ben dan een keer of 5 per dag ben ik dan mee bezig. En de protst er tegen. En ik praat er tegen, maar ik kreeg gewoon heel veel van die derkens terug. Vertel, in welk opzicht? Ja, die geven me gewoon een heel fijn gevoel. Ja. Dat is gewoon heerlijk. En als ik met mijn, ben er niemand bij is en ik leg mijn naast tegen de draad aan en die derkens komen en die lekken me ernaast. Dat is toch... Ja, Loris van de Blauwe Bergen, die hebben een tong, die loopt op het laatste als zo'n kumpje. Ja. Ja, het eerste stuk is gewoon, Ja. maar die hebben dus zo'n kumpje eraan. Ja. En dat kumpje, dat komt dus overal en dat lekt. Dat lekt me aan de naast en... Kent je het begrip, dat zeggen ze bij ons, meer noordelijk in de provincie, dat is een leknaas. Nee, Dat is heb ik nog nooit een leknaas of een tessert, een moeilijke eter. Die lust bijna niks. Oh nee, dat begrip ken ik Maar niet. eigenlijk is dat vuur ook een leknaas of een naaslekker. Ja, die vinden dat heerlijk. En, maar dat is eigenlijk, dat zien hun kusjes eigenlijk. Ja. Kusje op de neus. Ja. Oh. En als ze heel klein has Ja. en ze neemt ze met naar binnen, die Ja. krijgt ze ook aan het praten. Die Christen aan het praten, wenn ze dat wil. Maar ik dacht dat dus bewust niet. Ik heb 2 genoeg binnen. Maar met heel veel pijn in het hart, wanneer ik jongen heb, ja, moet ik ze verkopen aan de dierenwinkel, hoe ik maar kan. Ik kom altijd in Bree in een grote dierenwinkel en daar zijn 4 beste maatjes met. In Bels is dat. In het Belgisch. En daar doe ik ze aan verkopen. En dan hebben ze ook het idee En dan dat ze goed terechtkomen. Dan weet ik dat de man, die dus in de zaak staat en de zoon van hem, dat die gewoon er ook zeker van weten dat die dieren goed terechtkomen. Die krijgen ook alle tekst en uitleg. En dat zijn echt liefhebbers die doorkomen. Ja. En Dat is gewoon heerlijk. Dat is eigenlijk de enigste waar ze aan af zoiets willen geven ook. Ja, als ik iemand wist, die geer die zou willen hebben en ik weet dat ze er goed voor zorgen, dan is me dat goed. Okay. Ik weet dat 1 koppel jongen wat ik heb, dat waren 2 mannetjes, die zijn in het vliegtuig gegaan, 12 stunden, naar Saoedi-Arabië. Nou, dat hebben ze niet overleefd. Jawel, dat werd perfect verzorgd. Echt waar? Ja, die handelen daarin. Ja. En dat is dus export. En die werden heel goed verzorgd. Als die ook in dat vliegtuig gaan. Saoedi-Arabië, dus dat zien mensen die goed in de slappe was zitten. Die goed in de slappe was zitten, die kopen dus honderden van die vogel. En zo gaat het met alle vogel wat hij eigenlijk zo had. Oh. Maar er komen dus ook heel veel liefhebbers bij hem in de winkel voor gewoon te kopen. Okay. En ja, dat zijn gewoon vertrouwensmensen. Daar ben je gewoon bevriend met. Ja. Dat is, 4 gaan Eigelshoven naar de Maart, het zaterdag. En het zaterdag middags komt van de Bree naar die dierenwinkel. Nou, 4 weten dat in het Belgisch de groenten en de levensmiddelen duur zijn. Nou, nemen ze een grote krat met groenten van de Maart. En ja, de ene hand wast dan de andere hand.
En dat is gewoon een fijne band wat ze onderling had. Ja, dus... En de man van dich, waar is die nou? Mijn man is nog op het werk. Oké. Nog een paar maanden, dan mag het goed. Oh. Mijn man die is al over 52 jaar tegelzetter. Die werd in 14 september 67. En dan mag het dus heen blijven. Wauw. En ik weer nu 21 juli 67. Maar ik ben er maar één. Dan moest eigenlijk moest ze een tegel voor hem laten maken. Zo van. Dit is die laatste tegel. Ja. Kan dan aan de moor hangen. Ja. Kijk er nog uit? Ja, kijk er naar uit. Mijn man is altijd in de werkgezel geweest. Ja, dag en nacht schrafelen, dat was zijn leven. Maar als je zoveel jaar op die poekelenak had, dan kun je nu toch echt aanmerken van, ja, het is goed geweest. Ja. Het is goed geweest. Voor willen ook nog samen gaat genieten van het leven. Hè? En we hebben een kleinzoon van 5,5, dus dan voor hem kunnen ophalen, dan is het puur zanggenieten. En die vindt de vleugel ook leuk? Die vindt dat zeker leuk, zeker.